Alrighty, let's see what is going. Welcome, dames en heren. It is the energy van de KREEFT Lezing voor de maand van Februari. De maand van Februari is dat er is heel veel geheim. En is zoiets als sommige van jullie zien niet wat precies is voor jou of wat gebeurt rond jou. En all of a sudden dit komt en dit wordt duidelijk voor jou, oké? Het is een maand waar heel veel van jullie gaat even dieper nadenken. Heel veel van jullie gaat recognize wat vrienden en kennis doet. Heel veel van jullie gaat de waarheid zien over corporation institution. Heel veel van jullie gaat iets achterkomen over je boss. Heel veel van jullie, er is een probleem waar daar zijn gewoon heel veel verschillende dingen dat gebeurt op hetzelfde moment voor jullie. Jullie kreeg major issues in deze maand van februari. Oké, maar de leugens worden tot een eind gekomen. De energie van the world, Saturn. Saturn is the planet dat als u wil iets niet loslaten, Saturn komt binnen om het van jou weg te halen. Dus je zit in een relatie, je weet dat het is niet goed voor jou, je wil het niet loslaten. En dan, het is zoiets als, weet je wat, Saturn, the universe, we altijd zien de planet Saturn als the universe stap in en maak een einde naar een situatie. Maar daar is iets wat sommige van jullie is bezig met. Het zit op je hoofd. Het is zoiets als, ik weet niet, als ik heb de juiste beslissing gemaakt. En weet je, het is like, je hebt blinde doek op. En je ziet niet de leugens dat gebeurt. En ik zie dat de tweeling gaat recognize dat de waterman is niet goed bezig. Oké? En de tweeling gaat nou zien iets over een waterman en zijn vrouw. Dat de waterman en zijn vrouw kunnen ze best wel in some sort of a problematic situatie. Dus KREEFT, het heeft iets mee te maken met jullie. Omdat mensen gaan recognize dat de waterman is niet goed bezig. Een waterman, man of vrouw, hebben heel veel geheim. In de tweede week, heel veel van jullie KREEFT, wees voorzichtig met vrienden. KREEFT, jonger dan 50 jaar oud, wees voorzichtig met vrienden. Daar is heel veel geheim surround de ster is waterman. En er is heleboel geheim. En ik zie dat je gaat alles achterkomen. Oké, dus als je hebt vrienden en kennis. Vrienden, dat is waterman, stier of zo. Het komt allemaal uit. Oké. De geheim dat een waterman had. Het komt tot een eind. Er was some sort of a geheimhouding van de waterman. Dit komt tot een eind, oké? Waterman kan een man of een vrouw. Heleboel van jullie was geblind, een blinddoek over je ogen. Als je bent een manager, als je bent een vader, maar dit is een situatie waar een manager nou zit na te denken. Omdat deze manager nou recognize dat zijn geheim is nou boven water. Oké? Als een manager in een corporation institution kunnen aarden geliegen en bedrieger. En nou deze person recognize, hey, mijn geheim is now out. Oké, dus als je recognize de energie van the moon, this energy
kreef is dat jullie kreven zit door je vrienden en kennis uit te spitsen. Of je zit iets te zoeken, uit te spitsen. Oké? En de energie van waterman is niet goed. En een eind, een groot ontplofte moment komt. Dus als je man, je boss, een outhard figure, iets over een waterman. En some sort of een ontplofte moment. Dus jullie kreef kunnen daarachter. Of jullie kreef, want er is iets met dus waterman en het touwen moment. En dus waterman kunnen boss, supervisor of a corporation. Maar is zoiets als jullie kreef is connected met deze mensen. En jullie kreef krijgen offer, maar je bent niet 100%. It's as if jullie kreef apply. Je krijgt een offer, maar je weet het niet als je moet deze offer, omdat er is iets met deze offer. Er is iets waar je weet het niet. Er is iets, maar alles komt uit in de maand van februari. Meestal van juli. In deze maand komt alles uit. Oké? A corporation institution nou zit te bekijken, de manager, en recognize dat misschien deze person is niet eerlijk. Of de vrouw is niet eerlijk. Oké? Dus ja. Ja, daar is iets. Als je werkt met een familiebedrijf of ja, daar is iets met deze familiebedrijf. Dus er is zoveel geheim dat het gaat helemaal uitkomen. En ik zie voor sommigen van jullie gaat denken, ja, oké. Oké. Je gaat even vragen. Een weeskal-man. Sommige van jullie, als je bent in een relationship met een weeskal-man. U en deze man hebben some soort van geheim. Misschien is je ouders. Misschien is je broer. Hij en zijn vrouw hebben some soort van geheim. En houdt some soort van geheim. Ik kom op als een weeskal-man, maar ik ken een waterman, weeskal of tweeling. Maar een ontplofte moment komt voor deze person. It's as if deze person en zijn vrouw hebben heel veel geheim. En een moment komt, een huge ontplofte moment, komt voor deze person, een waterman, weeskal of tweeling. Heel veel van jullie kreef hebben mee te maken met deze persoon. Heel veel van jullie kreven. Het is een situatie waar jullie kreef. Ik ken dat je moet een rechtszaak. Of je hebt some sort of een rechtszaak. Of je zit te scheiden. Of het is je man. Weet je. Dat soort dingen. Of is some sort of a rechtszaak. Een advocaat of zo. Oké. Sommige van jullie kreef dat is in een relatie met een getrouwde man. Deze getrouwde man, huwelijk is tot het eind gekomen. De huwelijk was gebaseerd op leugens. Oké? Heel veel leugens. De huwelijk was gebaseerd op heel veel leugens, oké? De huizen waar jullie moeten bekijken is de vriendschaphuizen. Dit is contract gewoon beëindigd. Deze contract wordt zo beëindigd.
Oké. En daar komt een heleboel geheim uit. En het is zo, het says, kreeg mensen luister naar je eigen wetenschap, je innerlijke gids. Luister naar je innerlijke gids. Je hebt het best wel goed. Oké. Als jij hebt, so it says, iets klopt niet. Iets klopt niet. Oké. En vraag de universe om wat is verborgen om te laten zien. Oké. Dat is een moeilijke situatie voor sommige van jullie op de werkplaats in de eerste week. En je gaat even achterkomen, een heleboel geheim over a corporation institution. Oké. There is some sort of onderzoek dat is nou geplaatst on a corporation. Iemand zaak. Misschien is je man zaak, misschien is het familyzaak, misschien is je bedrijf. Heel veel. Die zit nou om te bekijken. Maar het affect mannen. Niet mannen of vrouw. Zakelijke mannen of vrouw. Oké. Omdat wat je ziet hier is dat er is heel veel geheim. Er is communicatie. Communicatie komt ten een eind. Met je boss in a corporation institution. It says they could some sort of an offer. Now recognize you. Dat misschien het was niet een goed idee. Oké. Voor sommige van jullie komen achter dat je boss heeft heleboel geheim. En is niet goed bezig. And it's so it says you feel it. And it's as if your intuition push you. Maar whatever deze persoon zegt of doet, het gaat best wel uitkomen. Dus it's so it's as some sort of an offer. Wordt direct omdat het is niet gebaseerd, het is niet op eerlijkheid. Some sort of a contractual overeenkomst. Het kan voor sommige van jullie, het kan voor je partner, het kan voor je man dat hebben zaken, het kan voor jullie dat is in loondienst, dat soort van ding. Maar heel veel van jullie was geblind over some sort of a communicatie en een vrouw. Nou, this vrouw is een getrouwde vrouw. Okay? And as you see, je bent geblind hier over some sort of a offer. And it is, so it says je gaat scheiden. En je komt nou achter dat je vrouw sprak de waarheid niet. So, it is so it says deze zakenman, dat is een waterman. Mensen nou recognize dat hij en zijn vrouw had heel veel geheim. Maar het komt allemaal nou uit, oké? Dus het is een situatie waar misschien is je cliënt, misschien is een kennis, whoever deze persoon is, en zijn vrouw, die had echt veel geheim, oké? En het is zo, het says, sommige van jullie is nou terechtgekomen in deze problematische situatie. En sommige van jullie gaat recognize dat deze, en weet je wat het is, dames en heren? Ik ken een groep van mensen, ik ken een persoon die het gelegen aan bedrieger. Ik ken dat deze persoon was gewoon geblind door zijn vrouw. En nou, alle de geheim is zo het is, dames en heren. Je kan bij een feestje of whatever. En all of a sudden informatie begint uit te komen. Iemand komt op bij jou en zit te vertellen over een kennis van jullie. Of over iemand die
jij bent was niet van op de hoogte. Maar er is heel veel problematische situatie rond de bedrijfsleven, rond een familiebedrijf, rond een koppel. Ik ken u als een koppel, of ik ken dat is je zus of je broer en een partner. Dat soort situatie. Maar het is een groot ontplofte moment, want is zoiets als een vrouw nou komt achter de waarheid van een situatie. Oké, dus ik ken dat, sommige van jullie krijgen, je vrouw komt op en recognize dat, wow, ja, of je bossvrouw zit in some soort of een dilemma. En de vrouw komt bij jou om hulp te vragen. Oké? En daar ben je, zoals ze hierin terechtgekomen. Dus dat soort van situatie komt wel op. Dus ik zou zeggen tegen jullie, maak je bos nat. Het is een maand waar je ziet alles. Alles komt boven water. Alles wat mensen hadden achter de kies gehouden. Het is plat voor jou. Je ziet alles. Je krijgt alle details. Je ziet alles. Je bent nou. There's some sort of an offer. Dat een tweeling had geofferd. A tower moment. Omdat je gaat nou recognize dat deze offer was niet gebaseerd op eerlijkheid. Oké? Er is some sort of a problematic situatie waar sommige van jullie man dat is getrouwd met een scorpion. Een scorpion is nou in heel veel legalities. Ik ken dat jullie gaat tot elkaar of deze persoon is in problemen gekomen. Some sort of a geheim van deze vrouw is nou boven water gekomen en mensen zitten om te kijken en denken, wow, oké. It is damaged goods, oké. En wanneer we zeggen over damaged goods, mensen gaan recognize dat deze vrouw, doet, weet je, zo als alles en wat, maar recognize dat hey, weet je, mensen beginnen nou om te zien dat het is zoiets als deze vrouw heeft geen voet op te staan. Het is zoiets als jullie krijgen wordt betrokken in een situatie vanwege dat een vrouw en haar man gaat uit elkaar. En dan jullie recognize dat ja, deze vrouw heeft geen stable stability. En het is zoiets als jullie krijgen, zoiets als wij blijven hier uit. En het is beter dat jullie krijgen, blijf hier uit, omdat het is niet voor jou om hierin. Omdat de vrouw zelf is niet eerlijk. Okay? Whoever deze vrouw is, zij en haar man is niet eerlijk. Maar ik zie dat die vrouw gaat de man in de rook stoken. Ik zie dat het is een vrouw dat is out for vengeance. Oké? En deze vrouw is zoiets als, weet je, als ik eindig met niks, dan jij ook niet. Dus het is een vrouw dat is hier waar deze vrouw gaat echt out for blood. Oké? Omdat deze vrouw recognize dat, hey, ik kan ook in problemen komen, maar het is een situatie waar deze vrouw door greed, hard, is in deze problemen gekomen, oké? Major issues. Als we kijken het eerste huis, it zit round and round and round and round en je zit te mopperen over iets. En de huis van geld, je gaat achterkomen iets over abandonment person.
Ik kan dat some sort of a communicatie komt uit over geld, oké? Sommigen van jullie kunnen of even krijgen, maar pas op, omdat dit komt van een tweeling af. Sommigen van jullie hebben iets, ik ken dat is some sort of a legalities waar je moet, en er is een weeskalman. Dus heel veel van jullie, als je bent getrouwd of met een weeskal of tweelingman, je hebt mee te maken met die man. Maar het oude moment komt voor die man. Oké, en ontploft de momenten. Als je zit in de vriendenkring, de energie van de vriendenkring is dat mensen gaan best wel iets, je gaat alles uit elkaar trekken en krijgt informatie over vrienden. Sommigen van jullie was geblindeerd over een situatie en is alsof de blind wordt weggehaald en je gaat echt dadelijk zien een situatie voor wat het is. En ontploft de moment. Als je bent in een relatie met een getrouwde man, deze man, huwelijk of relatie gaat gewoon direct vernietigen. En ja, oké. Dus een huwelijk, een vriendschap gaat gewoon direct een eind komen, omdat je voelt zoiets als daar is dingen dat is gehouden van jou. En deze, want er is, je wil iets weten, je weet dat iets klopt niet en je wil iets weten, oké? Dan hebben wij een situatie met jullie getrouwde vrouw kunnen achterkomen dat je partner of je huwelijk gewoon is direct je relatie of je huwelijk, maar is meestal getrouwde vrouw. Je huwelijk of je relatie komt tot een eind, oké? A corporation institution zit soms a director te bekijken. Ik ken een director of een manager. Daar zijn papier dat is boven water gekomen. Mensen recognize dat er was heel veel dingen achter de keys met deze persoon en hun zaak. Dus wees voorzichtig, oké? Maar dames en heren, voor de rest, het is een maand waar wat mensen had tegen jou gehouden, het komt gewoon zo plup. Weet je, sommige van jullie was niet van boven water wat. En mensen gaan gewoon dingen beginnen om jou te vertellen. Oké, en dat gaat jullie helpen om echt te zien als je gaat in iets of niet. Namaste.